deze plek is eigenlijk een draaipunt in je leven, Gerard. Want daar zien we de wijk waar jij bent opgegroeid. Als we 180 graden draaien, dan komt hier achter staat nou een boom voor. Ja, daar zien we niks van. Het Feyenoordstadion. En jij liep altijd naar het stadion toe? Tuurlijk, want wij woonden iets verder dus dat liep je. Ja. En dan zeiden mijn broer en ik, nou, we gaan vanmiddag niet hoor. En dan begonnen die mensen te lopen, weet je wel. En dan zo werd het steeds voller. Ja. En dan, want iedereen liep nog. Ja. En dan om een uur of... Half drie begonnen. Twee uur begon de wedstrijd, ja. Dus kwart voor twee zeiden, nou, we gaan toch maar. En dan gingen we toch gauw even mee zo. En, hup, en dan kocht je hier bij losse kerels... Kocht je een kaartje, dat kostte iets meer natuurlijk. Of je ging daar dus in de rij staan voor die loketten. Maar in de oorlog nog, dus toen was ik een jaar of vijf, speelden wij hier ook wel. En dan liepen wij over die bogen heen. Pardon? Tot bovenop toe. Pardon? En dan gleden we aan de andere kant eraf. En dan was ik 5 jaar. Die bogen. Over die bogen heen, ja. Bestaat het, hè? Dan liep je gewoon rechtop, niet een beetje kruipen. Nee, we liepen hup en dan hield je je vast aan de lantaarnpaal, dat weet ik ook nog goed. Nou, dan stond je bovenop. En dan gleden we hier zo naar beneden. En dan kwam er een oude vent. Ja. En die zei, jongens, dan moeten jullie thuis een matje gaan halen. Want anders krijgen jullie een vuile broek. Die zei niet, dat is levensgevaarlijk wat jullie doen. Geloof je toch niet? Leuk. En dit hier, in de oorlog. Ja. En dan zochten we tussen de rails naar kooltjes. Die van die kolenwagens afgelazerd waren? Ja, dus zochten we. Voor brandstof? Om thuis op te stoken, ja. Want je verrekte van de kou en van de honger. Maar dat jij dat nog weet? Ja, dat weet ik allemaal nog precies. Toen de oorlog eindigde toen je net 5 was? Was ik 5, ja. 5. De bevrijding weet ik nog heel goed. De Canadezen en maar mocht dat die dan jeeps die je dan voor het eerst zag. Je had nooit van leven een jeep gezien. Maar je had ook nog nooit van leven een reep chocola gezien of kauwgom. Dat was dat. En nylons had ik, daar had ik nou niks mee, maar hadden die gasten bij zich. Hè? Ja. En daar zie je dus een van de pronkstukken van Rotterdam Zuid. De moskee. Je moet niet denken dat is de Efteling. Nee, dat is een moskee. Ik weet niet hoeveel katholieke kerken er in Ankara staan. Maar wij zijn ook wat ruimer van opvatting. Hè? We hebben de vrijheid van godsdienst. Ja. Dan kon je hier vroeger inderdaad het stadion zien, maar... Ja, maar dan moeten we even heen lopen. Even naartoe. Ja. Ik vond het altijd een feest om naar het Feyenoordstadion te gaan. Weet je wat ik altijd zo leuk vond? Als ik als Ajax-fan hier in het Feyenoordstadion kwam, ik kwam altijd uit de stad. Ik heb nooit hier van de trein gebruikt, maar dan kwam je hier binnen en dan ging je niet eens een trap op, maar dan stond je achter de doelen. En dan keek je ze zo in hun kruis. Het veld was hier. Ja, dat vond ik zo fantastisch. Met de afwateringsgootjes. Ja. Kwam je daar, stond je achter de goal. Daar heb ik vak X, daar heb ik ook veel. En als je dan geluk had, kwam de bal over het hek. Ja. En dan mocht je hem uit hem teruggooien. Dan mocht je hem aan de keeper krijgen. Ja, dat... Daar staat trouwens het standbeeld van Koen Moulijn. Hè? Oh, jammer dat ze... Jammer dat zijn beentjes zo dicht bij elkaar staan. Anders zou ik hem even kunnen poorten. Ja. Nou, hij kon jou wel poorten. Ja, hij kon er redelijk wat van, hè. Kijk, hip. Hij is wel goed. Ja. Ja, maar de... Voor een beeld is het aardig... Het had zijn beweging moeten zijn, hè. Koen was dreigend naar links en dan rechts. Ja. En nee, zoiets had hij van. Hij draagt dan naar rechts en links langs. Ja. Nou, zoiets had het moeten zijn. Ja. Maar ik ben wel blij dat ze hem hebben vereeuwigd. Ik ook. Vroeger ging je met een bonzend hart aan het stadion. Ja. En ik heb er 60 jaar gezeten. Maar ik. Ik wens ze al het goede. En voor mij worden ze nu 8 keer achter elkaar kampioen.
Maar wat moeten ze nou gaan veranderen? Nee, niks. Nee, ze hoeven voor mij niks te veranderen. Maar laatst vroeg iemand, maar mis je het dan ook niet? En toen dacht ik, nee, ik mis het eigenlijk ook niet. Wanneer ging u, meneer Cox, ontdekken van, nou, ik wil toch wel bij theater, ik wil toch wel laten merken aan... Ja, dat was op school al, hè. Ja? Dat was op school, op de Mulo al. Waar stond die Mulo? Die Mulo stond in, ik heb dus de Mulo en het eerste begin van de kweekschool gedaan in Oudenbosch. Bij de broeders van Oudenbosch. In Brabant. In Brabant, misschien niet zo ver vandaan. Ja. En die broeders, dat waren fantastische gasten. Ik kan er geen kwaad woord over zeggen, over het internaat ook niet. En dan maakten we, dat heette toen nog operette, het zou nu heten musical. Maar toen was het operette en dan en het toneelstukken spelen. En in elk trimester een toneelstuk, hè. En ik was al gauw. Was ik ontdekt dat ik dat wel kon. Dus ik heb heel veel gespeeld. Op school en later nog weer op school. En toen, wat ik al zei, met die club van de parochie. Hoe ouder je wordt, hoe meer je dat realiseert, hoe draufgängerig ik altijd geweest ben. Altijd nood door moeten en alles moest ervoor opzij. Tot ik een keer van Wim Kan las, als je leeft voor je programma, dan heb je geen leven. Maar als je niet leeft voor je programma, dan heb je geen programma. En... Wacht even hoor, die is ingewikkeld voor me in de groep. Als je leeft voor je programma, dan heb je geen leven. Ja. Maar als je niet leeft voor je programma, dan heb je geen programma. Ja, ja, ja. Ja, ja. En zo erg is het bij mij nooit geweest. En dat vind ik ook... En ik ben ook niet zo goed geworden als Wim Kan. Maar Wim Kan, die leed echt onder het vak. Hè? En, ja, ik heb zijn dagboeken gelezen. Dat vind ik eigenlijk... dat ben ik, goddank, ik heb er altijd van genoten. En dat heb ik weer geleerd van buitenlandse regisseurs. De KRO presenteert... Toen was geluk heel gewoon. Met Gerard Cox. Jokke Bruis. En Sjoerd Plezier. Zij nemen u mee terug in de tijd. Nelly Kooijman, goedenavond. Dag Jaap. Ah. In de serie heet het Oranje Boomstraat. Ja. Maar in Oranje Boomstraat heb je zulke huizen niet. Oh. Maar dat heb ik toen zo genoemd. Ja, ik weet niet waarom. We hadden elke straat kunnen noemen. We hadden het ook Goreese straat kunnen noemen. Maar het idee kwam dat je een dat sitcom, je dus boven, omdat, sitcom wilde maken. Dat je dus de mensen die bellen, die staan gelijk voor de deur. Ja. Nou, dan, dat heb je dus niet. Nee. Als je moet bellen, weet je wel, dan trekt er iemand aan de touw. Wie is daar? Ja, ja. En dan moet je die trap op. Maar zulke huizen waren het niet. Nee. Maar gewoon gelijk met een stenen trap naar boven. Maar die loopt ook weer anders dan ik dacht. Ja. Want wij hebben hem zo gemaakt. We hebben die opening veel groter gemaakt. Ja, en daar was de hoek. Maar het gaat dus om de ingang. En dan was hier, de wasserette gekomen later. Goedemorgen. En het mooie is dat het taboe op naakt, dat vooral ontstaan is in de Victoriaanse tijd, ja, dat wordt doorbroken. Naakt? Bloot. Ja, ik weet wel wat naakt is. Nou dan. Ja, wat is daar dan mee? Kijk eens hoe mooi. Jongen. Grandioos. Dit is veel kleiner dan ik dacht. En bij ons loopt die stenen trap. Loopt gelijk zo recht omhoog gelijk. Maar hier loopt hij dus hier. Oh ja.
in tweeën. Ja, ja, ja. Dat weet ik niet. Ik wist niet dat dat zo was. Maar dat geeft niet. Maar het is wel de inspiratiebron voor is, 219 afleveringen? Of 229. 229. 16 jaar. Hebben die mensen ooit geweten die hier woonden dat dit de inspiratiebron dat van denk ik niet. Zo'n lange televisieserie? Dat denk ik. En het lijkt er dus ook eigenlijk niet op. Behalve de structuur is het heel anders. Oh. Godsamme. Ik heb hier gewoond van 63 tot 65. 2 jaar. Dus van je 22e tot je 25e jaar? Op de bovenverdieping. Ja. Bij mijn schoonmoeder. Oh ja. Geloof je toch niet? Ja. Was die schoonmoeder ook geïnspireerd op de werkelijke schoonmoeder? Ah ja, dag jongen. Jongen. Nee, helemaal niet. Nee. De schoonmoeder uit de serie is een cliché. Hè? Dat is iemand om op te schelden. En, ja. Ja, maar die bestaat ook wel. Dat kan een hele leuke schoonmoeder. Nee. Goedenavond. Dag Jaap. Dag jongen. Nee, hè. Lekker gewerkt. Ja, ik wel, ja. Keihard gewerkt. Jij niet natuurlijk. Jij bent alleen maar een dure verdrees. We hebben natuurlijk een enorme uitzwemmer gehad, maar toen was geluk. Dat heeft 16 jaar geduurd. Hè. Daar hebben we natuurlijk veel geld aan verdiend, veel succes. Dus het leuke is dat ze dus een film maken van toen was geluk. En zeg maar een aparte aflevering van 1,5 uur. Die begint in 1974, het jaar dat we gestopt zijn. En het gebeurt dus met de nederlaag van Nederland tegen Duitsland. Waar Jaap Kooijman naar zit te kijken. Dus dat heeft die jonge Lars Boom heeft dat heel leuk verzeefd. Wij hebben ons dit keer niet mee bemoeid, maar hij heeft het verhaal geschreven. En dat is met de hele oude cast. En dan stel ik je nieuwe mensen erbij. En dat kan natuurlijk verschrikkelijk leuk worden. Dit noemen ze de hef. Ja. Als ik me niet vergis, heet dit de Koningsbrug eigenlijk en dit de Koninginnenbrug. Dit is een eiland, hè? Een Noordereiland, hè? Noemen we dat. Hè? En dat is omdat dit is doorgegraven. Ja. Dit is allemaal zuid, dat is dus eigenlijk ook zuid. Ja. En dit is er doorheen gegraven om toenmalige havens te maken. Ja. En daardoor ontstond daar dus het Noordereiland. Oké. Oké, dus dat hoorde eigenlijk bij Zuid dit eerst? Dit is Zuid. Noordereiland valt volgens mij ook onder Zuid. Oké. En als ik het nou goed zeg, dan ging elk half oneven uur, dus 8:30, 10:30, 1:30, 2:30, en dan 6 minuten over, ja. Of 7 minuten over, gingen die bruggen open. En die bleven dan open tot het hele uur ongeveer. Dat had natuurlijk te maken met de trein, maar die reed natuurlijk op tijd. Maar als je dus te laat was, of je had nu opgelet, wat dan ook, en je wou dus of naar je school, of je kwam van de andere kant kwam je en je moest naar Zuid, dan stonden die bruggen een half uur open. Tot het hele uur ongeveer. Dus ik heb hier heel wat met mijn fietsje gestaan. En als het dan regende, dan was dat niet leuk. Nee. Maar je had alleen dit en de Maastunnel. Wij gingen naar de stad. Dan gingen we dus met de tram, lijn 3 was dat, gingen we over de bruggen naar de Coolsingel. Maar die stad, in mijn tijd, was er helemaal niet. Want er was een kale, gebombardeerde, opgeruimde vlakte. Met middenin de Lauwerskerk. En dan ergens bij de bruggen stond dan het Witte Huis. En de rechterkant van de Coolsingel, omdat de linkerkant gebombardeerd is, de rechterkant van de Coolsingel stond er nog. Met het stadhuis, het postkantoor, het beursgebouw en het HBU-gebouw. En dat was alles. Aan de overkant, daar was niks waar nou de lijnbaan is. Daar was niks. Dus dat heb ik allemaal in de loop van de tijd heb ik dat zien groeien. Maar wij moeten ons natuurlijk eens proberen te realiseren. Ik ben dus in 40 geboren, maar goed, dat was twee maanden voor het bombardement. Dus ik heb de oude stad nooit gezien. Ik heb daar een mooi lied over geschreven, wat Leentje Towers heel mooi heeft gezongen. Ik mis de stad van toen. Die stad waar onze ouders altijd over praten. Over het hang en over de passage en over de vismarkt. Ik mis
de stad van toen. Een wereld als een droom, een strohoed in de wind en het gesis van stoom, de geur van poetskatoen. De straat, een paradijs, want iedereen te voet. In de grachten schuilt en de lauren storen hoger bovenuit. Het is weg, niks aan te doen. Ik mis de stad van toen. Wat dat geweest is voor die generatie, dat die hele stad, dat die weg was. Dat moet iets ongelooflijks zijn geweest. Ik mis de stad van toen. Maar het is wel een mooi stukje Rotterdam toch, hè, Gerard? Ja. We hebben hier gefilmd, hè? Ja, dat wil ik zeggen. Ja. De vriendschap. De vriendschap, hè? Het was geen succes, die film, maar... Ik was dus de oud brugwachter die nog één keer in een dronken bui de boel aan het draaien heeft gebracht. Ja. Pietje! Down! Come down! En tijdens het draaien is die brug ook een paar keer op en neer geweest. Ja. Omdat moest je natuurlijk ook laten zien. Ja. Ze hadden een paar oude knarren opgescharreld die nog wisten hoe dat allemaal werkte. Hè. Dat zit daar bovenin. Ja. Van die grote wielen met van die grote draden. Ja. Maar toen die een paar keer op en neer was geweest, zaten we op een gegeven moment met een heleboel boven. Met de crew en met de camera en met een paar acteurs en ik. Ja. En toen ging die niet meer omlaag. Toen weigerde die. Oh, hè? Ja. Toen moesten natuurlijk allerlei mensen gebeld worden en gedaan en zo. Het duurde een paar uur. Het was overigens in de zomer een prachtig weer. Ja. En toen ging die weer naar beneden toe. Ja. En in dat naar beneden gaan was dan gefilmd dat mijn figuur... die sprong dan van die brug op een gegeven moment af op iets anders... en liep dat laatste stukje met de trap en zo. Ja. Maar dan hadden ze gelukkig een Franse stuntman voor. Okay. Dat hoefde ik niet te doen. Nee, nee, nee. En wat ik wel aardig vind om te vertellen... mijn vader, ik zei al, mijn vader zat in verzet. Mijn vader was een held. En in de meidagen van 1945... toen zijn zij met een commando van de ondergrondse... hebben ze de bruggen bezet... om te voorkomen dat de moffen ze zouden opblazen. Het wraak. Ja. Maar het was een beetje te vroeg. Er kwam een vrij grote Duitse eenheid kwam eraan. En mijn vader was van 8, dus die was in 45, 37. Die was al tamelijk oud. Die knullen, die waren allemaal 20 natuurlijk in dat verzet. Dus die wilden dat uit gaan knokken. En mijn vader zei, nee, dat gaan we niet doen. We zijn gewoon te vroeg. We gaan weg. We gaan terug. Toen zijn ze dus gevlucht. De Oranje Boomstraat in. En daar heb je een soort veilingachtig gebouw. Ik weet niet precies wat dat is. En daar in die woningen hebben ze zich verstopt. Ja. Niet verschanst, maar verstopt eigenlijk. Hè? En 's nachts zijn ze één voor één de deur uitgegaan naar huis toe. En mijn vader ook. Maar als je nou mijn vader kent, die dacht, die wapens liggen daar nog. Dat moet niet. Die is de andere dag met een handkar, is die teruggegaan daar naartoe. Heeft die wapens opgeladen met een zeildoek eroverheen. En zo weer, langs de schildwacht. Weet je, als ze hem hadden gepakt, hadden ze hem ter plekke, hadden ze hem afgemaakt. Was dat mei 45? Mei 45, maar ze waren te vroeg. Het was misschien eind april. Ik weet niet precies. Ja, dat denk ik. Ja. Ze waren een paar dagen te vroeg. Ja. Ja, dat was mijn vader. Een heel bijzondere man.
Hey, de brug gaat open, dus... Kijk, daar gaat hij weer. Ja. Mooi, hè? Maar Gerard, welke gek zit er nou een olifant in de tuin? Ja, dat is een onderdeel van de Elephant Parade. Wat is dat? Er is om kort door de bocht in Malakka een olifantenhospitaal. Aha. Waar ze die olifanten opvangen die bijvoorbeeld op een landmijn stappen en zo. Aha. En hebben ze dus olifanten gemaakt en die hebben ze door de stad heen gezet, door Rotterdam. Later ook door Amsterdam. Later ook de Londen. Ja. Dus dat gaat dan. En toen waren ze een keer in Singapore. Toen zijn we daar ook naartoe geweest. En ik heb ook een zo'n olifant gekocht. Dat is dus allemaal om dat hospitaal te ondersteunen. Ben jij een man van liefdadigheid? Nee. Oh. Ik heb op een gegeven moment gezegd, artsen zonder grenzen. En dan daar houdt mee op. Aha. Want je wordt natuurlijk, je krijgt zo'n stapel gyro's. Of je die mee in wil vullen. Ja, nou... Je moet kiezen. Nou, ik ben... Nou ja, dan zeg ik dat, maar dan zit ik ook nog bij een paar loterijen. En dat is dan weer voor Blijdorp. Ja. Hier gaat de Blijdorp, ja. Weet je wel. Ja. Dus ja, je moet iets... Je verdient geld, je moet er ook iets goeds mee doen. Ja, maar ik heb nooit zo'n zin om... als ik die directeursalarissen van KWF... Laten we het daar eens over hebben. Hartstikke, heb ik niet zo'n zin om daar ook nog geld aan uit te geven. Ja, maar meneer De Groot, ja. Die zijn marktconform. Weet u wat dat betekent? Ik geef u 5 ton, ja? Dan geef jij mij 5 ton. Okay. Dan is het marktconform. Okay. Ja. En mensen die vroeger gewoon de directeur van de ING... die verdiende, laten we zeggen, 200.000 gulden. Ja. En nu zit er eentje, die krijgt 1, zoveel miljoen euro. Ja. Maar daar kan die niet mee. Daar kan hij niet mee voor de dag komen bij zijn collega's. Vanaf 75 woon ik hier. Terwijl ik nog wel eens gedacht heb, als ik oud word, dan verkoop ik dat allemaal. En dan ga ik toch weer in de stad wonen in een of andere loft. Maar ik doe het niet. Hey? Nee? Nee. Ik blijf hier. Ja? Waarom? Als ik s'avonds thuis kom, laat. Dan loop ik zo om het huis heen en dan hou ik die boom even vast. Ja. Dan is er wel een druppeltje al doorgegaan bij mij natuurlijk. En dan denk ik, nee, die boom laat ik, dat laat ik niet, dit laat ik niet in de steek. Ik blijf hier. Tenzij God help me de brug over. Als je behoefter wordt, dan wordt het natuurlijk allemaal wat anders. Ja, ja, maar daar kan je niet op inspelen. Vind ik van niet, nee. Nee. Hey, en wanneer stop je eindelijk met werk? Ik heb geen idee. Een echte artiest, die wil niet thuis zitten natuurlijk, hè? Want dan is hij een artiest zonder werk. In die zin ben ik geen echte artiest, want ik zit heel graag thuis. Ik vind het fantastisch. Ik heb de laatste jaren dus wat meer tijd gehad. Je gaat je boekenkast eens inspecteren. Je denkt, verrek, heb ik dat boek nou? En ik heb het wel eens gelezen, maar ik lees het nog een keer of wat dan ook. Je kijkt bij je LP's. Ik heb een heleboel LP's. Die kreeg ik natuurlijk altijd mee vroeger van de grammofoonplatenmaatschappijen. Er zijn er nog bij, die heb ik niet eens opengemaakt. Nou, daar buiten, dan zie ik bomen, jongen, dat ik denk, verrek, wat zijn die bomen al groot. En je hebt een hond? En ik heb een hond. En kippen? En kippen. Wanneer stop je dan eens met werken? Ja, maar werken is ook leuk. Nou, zoek jij eens even een lekker plaatje op, ja. Ferry. Hoi, Dick, ik heb... Je zei vorige week, Dick, Wat zeg je nou te zeker? Dat ik oude schiet platen... Schiet op dan met die plaat. Oude platen moest nou toch op met je gezeur. Schiet op met die plaat. Het Transvaals volkslied, wat denk je daarvan? Ja, prima. Transvaals volkslied, dames en heren. Dat is toch wel veranderd met de MP3. Ja. Nou, hier gaat je hart van open. Ja, dat vind ik wel, ja. Echt heel mooi. Ja. Dat je dat nog kan.